De Academie voor Popcultuur. Wij kennen elkaar van de Academie voor Popcultuur. Toch, je moet de vraag herhalen. Doe jij dat maar. Wat? Wij kennen elkaar uit Wij kennen elkaar van de Minerva Academie voor Popcultuur in Leeuwarden. in Leeuwarden. Toen gingen we niet met elkaar om. Nee. Nee. Maar ja, ik weet niet, ik kan niet zo goed omschrijven waarom niet, maar Ik wel. nou, dan mag jij het ook doen. Helemaal cool. Ik was toen heel puristisch. Ik wou toen alleen maar Nederlandstalige muziek. En mensen die in het Engels zongen, daar keek ik niet naar om. Niet dat ik er niet mee om wil gaan, maar... Nou, dat was wel zo. Nee, maar we gingen ook niet met dezelfde mensen om of zo, denk ik. Nee, nog steeds niet. Nee. Maar dit gaat wel goed, deze samenwerking. Ja. Ja, we zijn allebei best wel een beetje geïnteresseerd in wat duister of donker is, zeg maar. Het is mislukt om dat in het liedje te verwerken, deze Ja, song. nee, dat hebben we niet gedaan, inderdaad. Tom Waits, hè? Dat vonden we allebei leuk. Ja, Tom Waits, inderdaad. Ja. Het verhalende van Tom Waits. Het liedje gaat over lichtvervuiling. Dat mensen de sterren niet meer kunnen zien of in ieder geval geen besef meer hebben van natuur en van wat er allemaal te zien is. Voelen ze zich ook minder verbonden met de natuur en de wereld om zich heen. En dat het denk ik in een grote stad veel makkelijker is om echt in je eigen waas de hele tijd te blijven leven. Waarin je je niet echt hoeft te verhouden tot veel grotere dingen. Die flatgebouwen stellen niks voor natuurlijk vergeleken met de sterren. Ja. En dat zie je hier, vind ik hier ook wel te merken aan mensen hier in deze grote stad, eerlijk gezegd. Dat ze hebben geen idee van hoe groot het heelal is en hoe klein ze zelf zijn. Oranje gloeide, zo heet ons liedje. Want boven de stad hangt altijd zo'n oranje gloed. En ondanks dat ik oranje een hele leuke kleur vind, dat ik er altijd heel erg vrolijk van word van oranje, vind ik het wel jammer dat ik hier de sterren nooit kan zien. Dus zou ik wel eens af en toe wel weer even terug willen gaan naar Donkerbroek om de sterren weer te bekijken.